Welkom bij deze nieuwe editie van Stellage. In deze uitzending Jacco Scheper, directeur NPO. En Fred Foeke en Ines Matser, werkzaam bij ziekenhuis Rivierenland. Dit is Stellage, mijn naam is Servaas Jacobs. Fred Foeke van ziekenhuis Rivierenland, Ines Matser, welkom. 2 juli, openluchtconcert. Waarom nog meer aan muziek dan er al is? Fred. Ja, er is muziek en er is muziek, Servaas. Dit is een bijzonder concert met een zeer gevarieerd aantal muzici die ook een net zo gevarieerd muziekprogramma naar voren brengen. Eigenlijk voor ieder wat wils. Van lichtmuziek tot Zuid-Amerikaans, tot big band. En vaak zie je bij bepaalde concerten toch dat het één muziekstijl betreft. En hier brengen we de variatie. En waarom nu juist dit concert op deze plaats? Want het is nieuw. Het is nieuw, het is nog nooit eerder vertoond. Een ziekenhuis die een concert organiseert in samenwerking natuurlijk met hun dierbare stichting Vrienden. De oorsprong van dit concert ligt in het feit dat we een donatieactie hebben gehad voor de inrichting dagbehandeling oncologie in samenwerking met de Stichting Vrienden van het Ziekenhuis. Dat heeft zo'n 17.000 lampjes omgerekend, ongeveer 75.000 euro opgeleverd. Ja. En we wilden dat netjes afsluiten met elkaar. De afsluiting van de donatie rondom de olifant, iedereen in Tiel en omgeving heeft het beest zien staan. Dat staat trouwens nog voor de hoofdingang. Wilden we graag netjes afsluiten. En dat in maart liep de actie af. Maar ja, ga in maart is een paar duizend mensen naar een concert laten luisteren in de open lucht. Dat werd wat lastig. En dat kan nu wel. En wat gaat er precies gebeuren, Ines? Er wordt een concert georganiseerd voor alle buurtbewoners, medewerkers, liefhebbers van muziek. Dat zal vanaf 8 uur gebeuren. We hebben optredens van Martin Oei, een hele jonge pianist. We hebben een optreden van KTVM-orkest. En we hebben een optreden van Band at 22. Fred weet iets meer over de genres te vertellen. Ja, ik heb de eer gehad om samen met deze orkesten de muziek uit te mogen zoeken voor deze avond. En de variatie zit er echt in. Kun je je voorstellen, KTVM, een 35 man sterk orkest, brengt een Beatle medley, brengt licht Zuid-Amerikaanse muziek. En net als alle andere muzici hebben ze één opdracht van mij meegekregen. En dat is één nummer wat te maken heeft met het feit dat de olifant er staat. Met de actie voor het goede doel. Martin Oei, die naam hoorde ik ook, Fred. Ja. Martin Oei komt ook spelen. Martin dat is toch een man van de klassieke muziek. Klopt. Is een aanstormend talent. Ik heb hem een paar keer mogen ontmoeten. Hij woont in Culemborg. Het is een jongen van 15 jaar. En kan eigenlijk niet anders zeggen, we hebben hier te maken met een wondertalent. Hij sleept op dit moment de grootste prijzen in Europa in de wacht. Heeft sinds een aantal maanden zijn eigen cd uit. En wat deze jongen kan op deze leeftijd, ja, dat grenst aan het bovennatuurlijke. Dat moeten we dus zien. En na hem komt ook nog Band 22, heb ik begrepen van je. Ja, Band at 22, zoals ze heten. En dat zijn jonge mannen van mijn leeftijd en van jouw leeftijd. Die hele leuke muziek brengen uit de jaren 80. En dan moet je denken aan de Santana-achtige muziek, vooral het instrumentale en het vocale van de Eagles. Ja, dat wordt smullen. Goed. Je hebt ons ervan overtuigd dat we daar moeten zijn, maar er zal nog een hoop moeten gebeuren. Over 2 weken is het zover. Ines, wat moet je nou nog doen voor de 2 weken? We zijn natuurlijk bezig met de publiciteit, want wat er nog bij komt is dat we van mensen vragen dat ze met hun eigen tuinstoel en picknickmand naar het terrein komen. Dus dat ze voor hun eigen drankje zorgen. Het terrein is? Het parkeerterrein. Parkeerterrein van ziekenhuis Rivierenland. Ja, okay. Precies. Ja? Daarnaast zijn we natuurlijk bezig met het werven van vrijwilligers. We zijn natuurlijk bezig met de veiligheid dat mensen... Vrijwilligers, waar moet ik aan denken? Vrijwilligers, we hebben een aantal jongens van de scouting benaderd die als parkeerwachter zullen het verkeer zullen regelen. We hopen dat mensen vooral natuurlijk met de fiets komen, dat is belangrijk, daar hebben we veel plek voor. Waar we nog meer aan denken zijn natuurlijk mensen van de UVV, de vrijwilligersorganisatie. Die zullen mensen ontvangen, het programma uitdelen, plek aanwijzen en dat soort zaken. En dat gaat allemaal zonder dat jullie kosten maken, begrijp ik het goed? Want ik hoor je wel 3 keer zeggen vrijwilligers. Ja, in principe is alles met gesloten beurs. Dat zijn allemaal grote sponsoren die een steentje bijdragen.
En ja, dat maakt het ook zo bijzonder. Ja. Leuk. En de artiesten ook? Of zitten er toch nog ergens kostenvrij? Nee, het unieke, en dat mag zeker wel gezegd worden in deze tijd, waarin sponsoring en donatie toch een hele lastig is. Bedrijven maken in deze tijden toch wat pas op de plaats wat hun geldschieterij betreft, om het zo maar even te noemen. Is het zodanig uniek dat nog niemand ook maar 1 euro rekent voor welke vorm van bijdrage dan ook. Sterker nog, entree. Gratis. Gratis. Ja. Maar wat ik toch even wil noemen is, die Martin Oei, we hebben het zo net even genoemd, heeft sinds kort zijn cd uit. Die cd zal verkocht worden tijdens het concert. En de helft van CD stelt hij ter beschikking aan de Stichting Vrienden van Ziekenhuis Rivierenland. Dus men doet niet alleen voor niets in natura een aantal dingen, maar men staat ook nog geld af. En ja, dat vind ik in deze tijden toch wel heel bijzonder. Dat is een mooie afsluiting van het verhaal. Ik probeer het even samen te vatten. 2 juli, 8 uur, sponsorconcert, parkeerterrein, ziekenhuis, Rivierenland. Stoeltje meebrengen en het gaat verder, allemaal vanzelf. Dank jullie wel voor het gesprek. Ja. Heel graag. Dankjewel. Donderdag 30 juni, postzegels, munten, verzamelingen, laten taxeren in het Flipje en Streekmuseum. Dat is het onderwerp waar ik over ga praten met Jacco Scheper. Jacco, welkom. Dankjewel. Jij bent directeur van NPO. Leg me eerst even uit, voordat we inhoudelijk weer naar het Streekmuseum gaan en naar de munten en de postzegels. Wat is NPO? Nou, NPO staat voor Munten- en Postzegelorganisatie. NPO is een veilingbedrijf gespecialiseerd dus in munten, postzegels, bankbiljetten, penningen, aanzichtkaarten en aanverwanten. Gegroeid uit een vereniging, een verzamelaarsvereniging. En een jaar of 12 geleden is naast het beurzencircuit dat NPO organiseert, is daar ook een veiling uitgeboren. En dat is uiterst succesvol, mag ik wel zeggen. We hebben het dus over een landelijke organisatie. Er is geen directe relatie met Tiel. Het is een landelijke organisatie. Ja, het is een internationale organisatie. Internationaal zelfs? Ja. Dus er is geen direct verband met Tiel, behalve dat er hier een taxatiedag is op de 30e. En jullie organiseren vaker taxatiedagen overal en ergens en veilingen? Ja, dat klopt. Nou, veilingen zijn altijd centraal in IJsselstein, waar NPO gevestigd is. Maar taxatiedagen worden in samenwerking met musea en bibliotheken door heel Nederland georganiseerd. Ja. En wat taxeer je precies? Want ik zei wel net een beetje wild van munten en postzegels. Maar waar gaat het nou precies om? Want daarom ben je hier. Ja, het zijn geen potten en pannen en dergelijke. Wat wij taxeren zijn met name munten en postzegels. Dat vormt de hoofdmoot. Maar zeker niet onbelangrijk zijn bankbiljetten. Aanzichtkaarten, oude aanzichtkaarten, dus vooroorlogse aanzichtkaarten, worden ook vaak door mensen onderschat wat die waard kunnen zijn. Penningen, oude effecten, dus aandelen en dergelijke verzamelobjecten. En al die zaken die jij nu opnoemt, daar kan ik op 30 juni mee naar je toe komen? Ja, er zijn 2 taxateurs aanwezig die eigenlijk de volledige kennis in huis hebben of kunnen nagaan wat het waard is. Dus u binnen een eigenlijk afzienbare tijd weet u meer. En heb je dus misschien wel leuk enig inzicht te krijgen, munten, penningen, postzegels, wat het waard is. Dus jullie komen ongetwijfeld bijzondere dingen tegen in je dagelijks werk. Heb je daar een voorbeeld van, wat hier misschien ook wel zou kunnen gebeuren? Ja, we zien elke dag wel een keer iets heel bijzonders. Elke dag? Dus dat gaat hier ook gebeuren? Waarschijnlijk wel. Oké. Andersom gebeurt eigenlijk nog vaker. Dat mensen denken iets heel bijzonders te hebben dat eigenlijk niet zo bijzonder is. Dat niet zo is. Maar goed, daar moeten we ook mee omgaan. Een leuk voorbeeld is ongeveer 2 jaar geleden kwam er een ouder echtpaar bij ons op een taxatiedag. En die legde ongeveer zo'n grote munt neer. Op tafel, ja. Met de vraag, wat is deze penning waard? Waarop de taxateur, dat was ik in dat geval, zei van nou, dit is geen penning, maar het is een munt. Het is een munt. Ja. Werd meteen verontwaardigd op gereageerd. Nee, we komen net van de plaatselijke muntenhandel vandaan. Daar is hij op de weegschaal gelegd. Meneer heeft verteld dat het een penning is. We kunnen er 30 euro voor krijgen. We willen even weten of het een realistische taxatie is. Nou, toen heb ik toch maar verteld dat het wel een munt was. Uiterst zeldzaam zelfs. En dat wij hem op de veiling een
startwaarde van 25.000 euro mee zouden geven. En een taxatiewaarde van 30.000 tot 35.000 euro. Dus dat is 1000 keer meer dan de plaatselijke handelaar had gezegd. Het was iets meer, ja. En uiteindelijk zat ik er nog naast. Want hij bracht nog meer dan het dubbele op van wat wij voorspeld hadden. 80.000 euro. En dat is daarmee de duurste munt die ooit in Nederland verkocht is. Nou, de kans dat dat gebeurt in Tiel is misschien niet zo groot, maar dit soort dingen gebeuren dus. Ja. Fijn dat je dat komt vertellen. Als ik op 30 juni wil komen hè, met mijn postzegels of mijn munten of mijn penningen of wat het dan ook is, de dingen die jij genoemd hebt. Moet ik dan aan entree betalen? Moet ik me inschrijven? Of hoe gaat dat precies? Nee, als ik het goed begrepen heb, is voor de mensen die alleen voor de taxatie komen, is het kosteloos. Wil je vervolgens als bezoeker ook het museum in, dan ben je de entree voor het museum. 4,5 euro voor het museum. Entree voor het museum. Ja. Dus bij jullie kan ik terecht. Op welke tijden moet ik dan bij jullie zijn? De taxatiedag is donderdagmiddag van 12 tot 4. Van 12 tot 4, donderdag 30 juni, 's middags in het Streek- en Flipje Museum. Flipje en Streekmuseum moet ik zeggen. Ja. Als er nou zoiets heel bijzonders gebeurt, hè, horen we dat dan achteraf? Lezen we dat in de krant? Kom je met een persbericht? Want het lijkt me wel heel spannend als ik het zo hoor. Ja, meestal is de plaatselijke pers is er wel bij aanwezig of belt naderhand wel op van hoe was het en zijn er nog bijzonderheden gevonden. En als dat het geval is, dan zal het ongetwijfeld... Dan kunnen we het melden. Ja, oké, fijn. Nou, bedankt voor je komst. Veel succes de 30ste. Dankjewel. Dankjewel. Voordat we deze editie van Stellage afsluiten, eerst nog even extra aandacht aan Woodstock aan de Waal. 24, 25, 26 juni, dat is nu, hebben Teus en Roos Verduin dat georganiseerd. En Peter Schipper heeft naar aanleiding van Woodstock aan de Waal, daar is Peter, leuk dat je er bent, naar aanleiding van Woodstock aan de Waal heeft Peter een expositie georganiseerd. Leuk dat je er bent en dat je zo binnenkomt, Peter. Eerst even die helm af. Even de helm af, zet die even op tafel, want die kan er volgens mij gewoon bij, of niet? Ja, net als die Honda. Een soort imitatie jaren 60 helm, hè? Ja. Zo, heeft alles te maken met Woodstock. Woodstock is nou aan de gang. Woodstock aan de Waal, dat hebben Teus en Roos georganiseerd. Jij sluit daarbij aan met je tentoonstelling. Ja. Is dat ook nu of is dat later? Dat is tegelijkertijdig met Woodstock aan de Waal, dus dat is ook nu. Dat is nu aan de gang? Ja, mensen kunnen dagelijks komen kijken van 1 tot 6 uur. En dat doen ze dan bij de zaak van de stad, hè, de Waterpoort. Ja. Ja. Die hebben we helemaal ontruimd. En daar is een hele jaren 60 sfeer, dus volop nostalgie. En mensen die eens willen kijken van hoe was dat nou in de jaren 60, ja, die kunnen dan allerlei voorwerpen zien. Die kunnen daar terecht. Kunnen meubels zien. Je hebt er ook ze maakten een boekenkastje met behulp van een bouwblok en dan een plank erop. Hè. En er staat de radio van mijn oma staat er nog, een Bianpli van Philips uit de jaren 60. Er staan natuurlijk een hele hoop platen en platenhoezen. Ja, en er klinkt ook muziek. Ja. Je laat het ook horen. Ja, dit zijn de platen uit mijn jeugd. Ja, ik ken ze ook. Dit was het eerste plaatje wat ik überhaupt kocht. Mr. Tambourine Man van de Birds. En natuurlijk ook de Outsiders, de legendarische Nederlandse groep. En deze, die mensen, de Pretty Things met Roadrunner, die waren ook op televisie. Maar dat mocht ik van mijn moeder niet zien. Want dat waren broekenzakkers, zeiden ze dan. Die lieten de broekenzakken op het toneel. En dat vond ze niet helemaal netjes. Dus als die op de tv kwamen, dan moest die uitgezet worden. Dat ga je nou dus laten zien, hè? Nou ga ik of laten horen. Ik ga het laten horen. Ja. Dat zijn dingen die er allemaal te zien zijn. Dat is tegelijkertijd met het festival. Ja. Als je nou één ding mag noemen, op grond waarvan je tegen mij zegt, Servaas, je moet komen. Want dat en dat moet je zien. Wat noem je dan op? Nou, dan noem ik bijvoorbeeld de ijstoel die er staat. De ijstoel. Het is een heel gek meubel. Als die gesloten is, als die ligt, dan denk je van er ligt een heel groot plastic ei. En die kun je dan aan de voorkant open doen. Ja. En dan kun je erin gaan zitten. Dat zijn echt van die gekke gadgets, zou ik zeggen. Die we toen hadden. En die nou nog tot de verbeelding spreken. Oké. Okay. Dat is toch wel heel bijzonder om daar te gaan kijken. Dat soort dingen. Dat is dit weekend. Zaak van de stad, van 1 tot 6? Van 1 tot 6, ja. Gratis toegang? Gratis toegang. Er wordt ook aandacht besteed aan Tiel in de jaren 60. Door middel van een 30, 40 uitvergrote foto's. De eerste flat zie je in Tiel. Je ziet jongerencentrum High. Of knipoog naar High. Zijn van de hasjes of zo, hè.
En ja, je ziet allerlei herkenning ook voor mensen die uit Tiel komen. Lijkt me geweldig. Ik hoop dat het niet alleen is voor mensen zoals jij en ik met weinig haar of grijs haar of wit haar, maar dat er meer mensen komen, want dan mikken we toch op. Ik verwacht het wel. Dit moet iedereen komen zien. Het is een unieke periode geweest. Oké. Okay. Leuk dat je er even was. Leuk dat je zo kwam. Dank. De Honda, wordt die ook tentoongesteld? Ja, de Honda staat erbij. Oké. Ja, samen gelukkig met een broertje, de Poeg natuurlijk. Hè? Helemaal goed. En de prachtige Poeg-posters die zijn er ook. Helemaal waar goed. Iedere tiener van die jaren had hem op zijn kamer hangen. Ja. En ik had er nog eentje uit die tijd, dus die komt er ook bij. Die is er ook bij. Ja, we zijn met z'n drieën die de tentoonstelling maken. En het leuke is dat we allemaal bijna putten uit wat we uit onze jeugd nog over hebben. Hartstikke goed. Zeggen. Dus originele dingen dus. We komen kijken. Alvorens we deze aflevering van Stellage afsluiten, eerst nog de prijsvraag. U kijkt naar een foto, die hebben we in Tiel gemaakt en we hebben hem verminkt. Als u weet waar we deze foto hebben gemaakt, geef dan de oplossing via mail aan ons. info@stadstvtiel.nl. We laten u nu de foto van de vorige keer zien. Tot zover deze stellage. Wilt u nog een keer dit programma terugzien? www.stadstvtiel.nl